drievoudig Nederlands kampioen 2015 op de 1 en 3 meter plank en de toren. En voor de vijfde maal drievormig kampioen. Snap je het nog? Dat bij de jeugd. Maar hij is ook Nederlands senioren kampioen schoonspringen 2015 op de 1 meter plank en haalde brons op de 3 meter plank. En hij is pas 15. Hij is deelgenomen aan de Europese jeugdkampioenschappen, 2 keer de finale gehaald. Uiteindelijk is hij 2 keer op de 9e plaats bij de Europese jeugdkampioenschappen geëindigd. Hij heeft 1 keer een 2e en een 3e plaats gehaald bij de Open Kroatische kampioenschappen in 2015. En 4 maal goud bij de Open Belgische kampioenschappen in 2015. Groot applaus voor Dylan Vork van de Dolfijn. Ik heb er nog een filmpje bekeken. Hij heeft samen met Joeri van Gelder was het, hè? Heeft hij meegedaan aan Sterren Springen. Oké, de tweede genomineerde is ook een Dylan. Nederlands kampioen geworden met American Football, de Crusaders. En als wide receiver werd hij meermalen gevonden, zoals dat dan heet, hè, gevonden op de belangrijke momenten. Zijn opvallende prestaties werden beloond met een plek in het NL-team. En dat terwijl hij pas vanaf week 7 in actie kwam. Maar hij heeft echt een hele goede bijdrage geleverd aan de kampioenschap van de Crusaders. Met 17 vangballen en totaal 283 jaar winst en 2 touchdowns. En die is voor niks genomineerd als receiver van het jaar. Met de Crusaders kampioen geworden, Dylan van Gerhard. Ja, er komt ontzettend veel geluid uit. Dan denk je dat al die American voetballers van die enorme gasten zijn. Hè? Maar als je een beetje moet rennen, dan ga je beter zijpostuur hebben natuurlijk. Dan, na vele jaren brons tijdens Nederlands kampioenschappen voor junioren en senioren, greep hij in november goud tijdens het NK voor senioren. In de klasse tot 60 kilogram bij de heren. In de poolfinale versloeg hij de regerend vice wereldkampioen Berens. En dat leverde hem een uitnodiging op voor de nationale selectie. Tijdens het EK WADO in Holstebro, Denemarken, won hij eind september individueel brons en zilver met het landenteam. Hij won begin september zilver tijdens de sterk bezette British Open in Glasgow. En op zaterdag 31 januari brons tijdens de internationale wedstrijden in het Duitse Mayen. Applaus voor Yassine Latar van Fighting Nabil. Dat mag ik ook weer doen. Het is mijn genoegen, het is mijn eer. De sportman van het jaar 2015. In Amsterdam-Nieuw-West is geworden Yassine El Attar.